Op een klein eiland in de verre Zuidzee fladderen een paar boze vlinders. Ze worden gevangen door kanonnen die netten en kogels schieten. De vlinders worden gevangen om daarna naar de dierentuin te gaan. Een grote marineboot vaart langs een grote walvis en een grote vulkaan. Op de vulkaan loopt een beer met scherpe tanden. Hij loopt naar Cheetah. Er worden netten en kogels naar de schildpad geschoten. Beer en Cheetah rennen achter elkaar aan. Er vliegt een draak die vuur spuugt. Maar niemand die daarop let. Opeens staat er een groot de muur. Cheetah springt eroverheen en beer blijft achter. Hoeken worden op grote boten geladen en varen naar hun eindelijke bestemming, de dierentuin. Walvis zwemt per ongeluk tegen een stekelvis aan en wordt lek gestoken. Het water spuit eruit. Er spuit zoveel water in het rond dat er in het bos waar Lisa aan het vliegeren is, een regenboog te zien is. Iemand heeft een hoedbal laten liggen. En Lisa schopt hem weg. De bal komt op het voetbalveld. En de keeper duikt naar de bal. Hij heeft hem. Lisa is naar huis gegaan. Ze gaat met haar vriendin naar de dierentuin. Haar puppy gaat ook mee. Die zit in een hondenhok. En dan gaan ze. Er zijn giraffen en olifanten. En wat zijn de vlinders prachtig. Maar wat zielig dat ze gevangen zitten. Lisa, haar vriendin en puppy redden de vlinders uit hun hokken. Daarna gaan ze weer naar huis. Net als de vlinders. Einde.